opnieuw een forse verhoging van de benzineprijzen kan worden verwacht. De oorlog in het Midden-Oosten tussen Amerika en Iran blijft wereldwijd stijgingen veroorzaken in de prijzen van olieproducten. Ook op Curaçao. En Extra meldt vandaag dat er wordt gedacht aan een verhoging van de benzineprijs met meer dan 35 cent per liter. Diesel zal nog meer stijgen. Nou, we moeten dat nog afwachten of het daadwerkelijk wordt doorgevoerd, omdat de regering eerder heeft aangegeven dat ze op 30 april maatregelen gaan presenteren om de gevolgen van de prijsstijgingen te verzachten. Maar, hoe dan ook, de prijs moet verhoogd worden om het in te kopen. Of Curaçao er dan voor kiest om dat te verzachten door zelf een subsidie erop te leggen, dat moeten we afwachten. Maar we zien wel dat die prijsstijgingen grote gevolgen hebben wereldwijd en ook op Curaçao. Het is namelijk als het eenmaal begint, de verhoging van de benzineprijzen en de olieprijzen, dan heeft dat zoveel gevolgen voor de rest van het dagelijks leven, onder meer voor water en elektriciteit, dat er goed moet worden nagedacht hoe je dit kan proberen te verzachten. Daarover dus 30 april meer.